Dames en heren, dus is de Leeuw Seizoen. De Leeuw Seizoen begint van juli 22 tot en met augustus 22. Dus, dit is de lezing voor de Waterman Weegschaal en de Tweeling. Okay, there we go. Dus dames en heren, we hebben de energie van de ring. Altijd energy of contractual overeenkomsten. The moon is over geheim. The crossroad is dat jullie komt naar een punt in je leven dat je moet some sort of beslissing gaan maken. The brief of some sort of a document that was created for a fire sign person wordt gecanceld. The energy van verandering, the focals, birds of a feather flock together. This is a beoordeling on a ram, Leo of boodschappen person. Dus dames en heren, we gaan zo kijken. Als we kijken de energie van de ring, some sort of a contractual overeenkomst dat was in geheim gecreëerd, komt tot een eind. En de geheim dat was gehouden is ook tot een eind gekomen. Mensen in authority is blij dat de mensen hebben inzicht en krijgen informatie over a person of a group of mensen dat co-creëer some sort of a geheim contractual overeenkomst. De informatie dat was opgegeven was niet gebaseerd op feiten. Dus as you see, dames en heren, there could have some sort of a geheim liefde contractual overeenkomst. This komt tot een einde. Dus geheim komt tot een eind. Mensen nou recognize dat iemand in de liefde en niet de waarheid gesproken. Uiteindelijk, daar is Jupiter in een weegschaal. Dus ik zie geluk voor een weegschaal person. Omdat een weegschaal person gaat de contract beëindigen. Omdat de weegschaal person recognize dat het was niet gebaseerd op feiten. Then we have the energy from the moon. The energy from the moon is geheim. Some sort of a geheim relatie is now out and an eind to this geheim relatie. Mensen is now achtergekomen. There is data, informatie, there is a text brief and that sort of a informatie. It have mee te maken met een scorpion, a boodschapper person, a Leo. Dus Juli komt daar achter, okay? The energy van the crossroad, dat betekent dat je komt tot een point in je leven dat je moet some sort of a beslissing maken. En dit heeft mee te maken met de weegschaal. Dus weegschaal mensen, je komt echt achter dat je bent op het punt dat je moet some sort of a beslissing gaan maken, some sort of informatie. Iets van de verleden komt uit en sommige van jullie weegschaal moet nou some sort of a beslissing gaan maken, okay? Dus de energie van de moon heeft mee te maken met de tweelings. So tweelings, this energy van de moon heeft mee te maken met iets dat jullie tweeling was niet van op de hoogte over some sort of a geheim contractual overeenkomst dat was creëerd. A transition komt in, een beoordeling is hier. En voor jullie tweeling, je komt hierachter. Waterman mensen dat was connected met de Ramley of boodschapper person. Beoordeling voor deze Ramley of boodschapper person. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze Ramley of boodschapper person werkt niet voor jou. En deze persoon gaat beslissen nemen om jouw teken te werken om de waarheid uit te komen. Deze persoon is nu op een onderzoek of some sort of a beslissing om out of some sort of a problematic situatie uit te komen. Omdat deze persoon recognized dat hun is nou in problemen gekomen vanwege some sort of informatie dat is nou boven water gekomen dat jullie hebben ze in problemen gebracht. De eind van deze maand, de eind van deze Leeuw Seizoen heeft mee te maken met beoordeling, oké? En de beoordeling is dat tweeling mensen, je wordt goed uitgekomen uit of een probleem. Jullie tweeling mensen hebben some sort of a probleem dat je bent in betrokken in. En jullie tweeling mensen komen uit op dit probleem. Dus some sort of a geheime relatie is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat
Ramley of Bolts got a person. Sommige van jullie was in some sort of a liefde relatie met de Ramley of Bolts got a person. This is now boven water gekomen and there's a huge beoordeling on deze persoon. Dus daar is een hint to some sort of a conflicts. Mensen now recognize that there's some sort of a geheim surrounding some sort of a new start, some sort of a new beginning. The energies from the sun, the world and the sun, a huge end for a Ramley of Bolts got a person. Mensen recognize that deze person niet werken en deze person gaf op informatie dat was niet gebaseerd op fighter. Deze person had heel veel geld genomen, 9 van Pentacles, dat was niet voor hij of zij, omdat mensen recognize dat deze person werkt niet en have geen inkomsten en have niet de waarheid gesproken. Mensen is nou achtergekomen dat iemand heeft gelogen over heel veel geld. Het heeft mee te maken met een jong Leeuw Waterman Weegschaal of Tweeling. Dus Waterman Weegschaal of Tweeling is nou in problemen. Some sort of informatie van het verleden is nou boven water gekomen. Mensen krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd. Dus dames en heren, dat is een zwaar periode voor jullie. Lukt mensen dat het co-created met een Ramley of Bolts got a person. En zeg dat deze person werkt voor jou. Mensen is nou van op de hoogte, dat is niet waar. Deze person heeft heel veel geld samen met de Bolts got a person. Heel veel geld genomen of gekregen. En mensen krijgen inzicht nou dat deze person was een geheim liefde van jou. Dus het kan voor jullie of het kan dat jullie is in connection met een persoon en deze informatie is nou boven water gekomen over deze persoon en mensen krijgen inzicht en recognize dat deze persoon of deze situatie is niet gebaseerd op feiten. Dus moeilijkheid is hier, dames en heren. Er is geen vragen. Maar het heeft niks mee te maken met jullie. Er is zoiets als de mensen dat je bent in some sort of a connection met. Deze mensen zijn in moeilijkheid en jullie zijn betrokken daarin. Oké? Dus jullie moeten nou gaan kiezen voor jezelf. Jullie moeten nou voor jezelf gaan kiezen. Oké. Sommige van jullie moet best wel some sort of a beslissing gaan nemen. In de periode van 22 juli en augustus 22. Omdat er is some sort of a groot beoordeling. Echt groot beoordeling voor jullie. Dus daar is some sort of a oplossing dat jullie moeten gaan zoeken. Oké. En especially voor mensen dat het some sort of a geheim relatie. Oké. Met iemand dat verkoopt future fake aan mensen. Dat is niet gebaseerd op feiten. Nou moet je best wel recht in de gezicht van die andere mensen even vertel dat weet je wat, ik heb je verbruikt omdat ik wil iets, daarom heb ik jou verbruikt of whatever de issue en de situatie is. Ik zie dat jullie moeten nou het probleem wat je hebt gecreëerd even oplossen. En als u het niet oplossen, dan de universe komt binnen om this issue en de situatie op te lossen. Dus daar is best wel conflicts, oké? En het is conflicts dat misschien een andere persoon heeft gecreëerd voor jullie of jullie moeten deze conflicts oplossen, oké? Als we bekijken, er is some sort of a problematic situatie surrounding Waterman Weegschaal of Tweeling tussen de leeftijd van 18 en 45 en er is een moeilijkheid voor u. Oké, some sort of a communicatie of some iets
Het gaat minder worden voor jullie. En er is some sort of a communicatie dat komt op je pad. Dat je moet echt even voor jezelf even de tijd nemen om even te bekijken wat is de beste mogelijkheid om deze issue of deze situatie op te lossen. Dus het is altijd wat. En this is the reason waarom. Waterman mensen, wees voorzichtig omdat deze season is de opposite sign voor jullie Waterman mensen. Dus wees voorzichtig hier. En de reden waarom moet je voorzichtig hier is omdat whatever the issue is en de problemen is, je moet even hier voorzichtig hiermee. Omdat jullie komen echt in het probleem. En er is een oplossing of some sort of een mogelijkheid waar jullie moeten gaan opzoeken om uit deze situatie uit te komen. Dus, especially mensen dat future fake met anderen, geef andere mensen some sort of a false hope. Er is nou een probleem dat deze issue en deze problemen moet best wel opgelost worden. Dus wees voorzichtig, dames en heren, omdat daar is in deze tijdlijn, daar is issues. En de issues is dat je kan niet laten liggen. Je moet some soort of oplossing daarvoor even gaan zoeken. En voor sommigen van jullie, als je moeder is een Leo of een boodschatter, of je hebt een familielid of een vriend dat is een Leo of een boodschatter, deze persoon is in problemen, omdat deze persoon heeft gespeeld dat hij of zij werkt ergens en het is blijkbaar niet waar. En doordat deze persoon is nou in problemen gekomen. Dus dames en heren, deel deze video. Kom eens even terug om te kijken. Waterman mensen, wees voorzichtig vanaf juli 22 en augustus 22. Want het wordt een zware periode. Ik zou zeggen, namaste, tot volgende keer.